Hallo, lieve steenbokken. Hoe gaat het met jullie? Jullie zijn aan de beurt om de Explore Dream Discover serie aan te vullen. Ik heb zelf twee steenbokken van kinderen. Dus ik ben wel benieuwd wat dat de kaarten en mijn team te vertellen hebben aan jullie. Dus zoals jij misschien weet, of misschien ook niet. De bedoeling van deze videoserie is dat we gaan kijken naar drie grote thema's. Het eerste is Explore, dus wat fijn of verder gaan ervaren, gaan uitzoeken, gaan ontdekken de komende 3 maanden. Dan, dus tot het einde van het jaar. Dan Dream is, gaan we niet zozeer gaan kijken van wat je dromen zijn. Ik hoop dat je dat zelf ondertussen weet. Maar wel eerder van wat zijn eigenlijk de schaduwen? Wat is de reden dat die dromen er nog niet zijn? En dan het laatste stukje is Discover. Discover is nog dieper, eigenlijk nog veel meer ontdekken, nog meer dan wat dat Explore eerder over ervaringen gaat. Dus Discover is echt iets nieuws, iets dat je tot nu toe nog niet ervaren hebt of op je pad gehad hebt. Ik probeer het op een zo goed mogelijk manier uit te leggen, maar vaak hebben ook alle drie dingen met elkaar te maken. Dus je zal wel zien. En zoals altijd. Als er dingen zijn die je niet onmiddellijk kan plaatsen, maakt niet uit. Laat het gewoon eventjes voor wat dat is. En misschien dat later dan nadien dan, het wel veel duidelijker gaat worden wat dat eigenlijk was dat voor jou betekende. Oeh. Wat zien we? Five of Orbs omgekeerd, dus. En de Seven of Flames. Wat ik voel, is dat je eigenlijk aan het einde van een fase komt. Het einde van een fase, de manier waarop je dingen gedaan hebt. En dat, de reden waarvoor je daar zit, heeft eigenlijk te maken met jouw eigen ascensieproces. Dus het ascensieproces, waar we allemaal doorheen gaan, toch tenminste de zielen die ervoor ingetekend hebben. Met als doel om eigenlijk in onze in een hogere versie van onszelf te gaan ontwaken. En om op die manier eigenlijk een nieuwe aarde te gaan creëren, te gaan manifesteren. Ik stond een beetje wat dichter, want ik vind het eigenlijk een hele mooie kaart. Maar je ziet ook hoe dat eigenlijk die groene kleur, dat wit, dat pure, dat diamanten, in combinatie met de blauwe, dus communicatie, zeker in combinatie met de blauwe communicatie, ja, ik hoop dat ik dat goed gezegd heb. Dus je ziet er heel veel dingen samenkomen. En het mooie eraan is dat je eigenlijk dat ook hier weer ziet. In die Ace of Flames. Dus de komende 3 maanden ga je nog meer ontdekken en ervaren voornamelijk dat er een nieuw emotioneel begin is. Dat er een nieuw begin is op vlak van je emoties. En dat dat ook iets is die als een geschenk, je ziet ook die handen hier, die als een geschenk aan jou gegeven wordt. En dat zelfs zo goed gaat zijn dat je zoiets soms gaat hebben van: oh my god, wat overkomt me hier? Dat is te goed, te mooi om waar te zijn. Maar weet dat dit een geschenk van het universum aan jou is. Waarom? Omdat je eigenlijk altijd de toorts vastgehouden hebt. Je hebt altijd, je hebt eigenlijk nooit opgegeven. Je hebt altijd het positieve proberen te zien in alles om je heen, hoe lastig dat ook was. En dat gaat ervoor zorgen dat, dus door het feit dat jouw eigen vlam krachtiger en krachtiger en krachtiger wordt, dan ga je merken dat je eigenlijk ook andere vlammen gaat beginnen aansteken. Gewoon door jezelf te zijn, gewoon door je eigen pad te lopen en je eigen vervulling na te streven, na te jagen als het ware, ga je, eigenlijk meer en meer een leidend voorbeeld worden voor anderen. En daarom hoef je zelfs dat niet expliciet te gaan doen, zoals dat ik bijvoorbeeld doe met video's en mijn coaching en dergelijke, en mijn healing. Zeker niet. Maar dat ook opvalt hier, de strength card, dus eenheid, een mannelijke en vrouwelijke, de nieuwe lijn ondersteboven, en de full card. Waarom? Omdat je ook daar eigenlijk op dat nieuwe pad, weet dat ik daarnet gezegd heb, kan je voelen dat je aan het einde van een fase zit. Waarom? Omdat je nu eigenlijk begonnen zit. Je kunt niet het ene en het andere, die horen bij samen bij elkaar. Je kunt ook bijvoorbeeld geen wit zien zonder het zwart te onderscheiden. Dat zijn twee dingen die samen horen, net zoals licht en donker. En door dat net te aanvaarden, breng je eenheid. Dat is net de illusie. Ook weer die eenheid. Een einde van lasten, einde van zorgen.
Oké, dat is er al heel wat machine. Ja. Once eight of cups. Dat zijn meer dan de andere kregen, maar dat maakt niet uit. Wat krijgen we? De Nine of Wands, de Eight of Wands, de Eight of Cups omgekeerd, de Two of Swords omgekeerd, de Nine of Swords omgekeerd en de Hanged Man. Dus voor jou is het echt belangrijk. Om het vuurelement in jou op een goede manier te gaan gebruiken. En om het niet zozeer te zien als een last of als een ballast of iets waar je er niet mee kan, dat op jou gedrukt wordt, maar als een manier van communiceren. Wacht, wat is hier? Manier van communiceren. En dus dat gaat inderdaad betekenen dat je gaat moeten weglopen van een aantal zaken die eigenlijk niet meer bij jou passen. Van een aantal zaken die jou niet die vervulling brengen. Die jou niet die overflowing cup brengen. Die overstromende bekeren brengen. Dus dat je echt kiest voor jezelf. En dat je eigenlijk begrijpt dat vaak zijn er heel veel mensen die gewoon denken van ik heb maar twee mogelijkheden, dus dat of dat. Nee, er zijn oneindig veel mogelijkheden. En dat ervoor zorgt, kijk, want uiteindelijk voor die samen. Door op die manier te denken, dat is maar A of B. Dan zorg je er eigenlijk voor dat je gewoon elke nacht wakker ligt en niet kan slapen van de zorg die je maakt. Maar bekijk een keer alles op een andere manier. Kijk de vraag van, niet van wat is het beste of wat brengt mij het meeste op materiële vlak, maar stel jezelf de vraag, wat brengt mij de meeste vervulling? Wat is hetgene dat mijn innerlijke vuur nog meer gaat gaan ontvlammen? Dat zijn de dingen die jou nu op dit moment gaan vooruitbrengen. En ik ga eens kijken welke vlammen dat jullie daar behulpzaam bij kunnen zien. Welke vlammen kunnen behulpzaam zijn voor Steenbok? Welke vlammen kunnen behulpzaam zijn voor Steenbok? We hebben aardsengel Uriel met freedom. En aardsengel Uriel is ook verbonden met het aardelement. Dus focus op die vrijheid, het gevoel van vrijheid. En ook, kijk, je ziet, dat is ook iemand die danst. Misschien ben je ook wel iemand die graag danst. En dat jou ook die diepe vervulling brengt. En dan aardsengel Gabriel met grace. Dan zie je ook die puurheid. Maar ook weer die blauwe kleur. Ik voelde dat helemaal van in het begin dat blauw belangrijk is. Dus leer jouw emoties spreken. Leer jouw emoties op een evenwichtige manier naar buiten brengen. En dat gaat jou meer vrijheid brengen. Vrijheid in je hoofd, vrijheid in jouw lijf. Dat gaat jou ontlasten van al de dingen waar je nu 's nachts wakker van ligt. Ja. Ik was aan het luisteren of er nog iets was dat ik hier moest over zeggen. Dat was het. En dan de room. Welke schaduwen zijn er dat we moeten weten? Wat is hetgeen dat jou nu nog tegenhoudt om inderdaad die droom volledig fysiek te ontvangen? Oké, er zijn een paar uitgevallen, met wat te veel. Dus dan doen we dat opnieuw. Wat is dat de steenbokken moeten weten? Over de schaduwen die hun droom nog blokkeren. Ik hoor koppigheid. Dus Steenbok, waar ben je nog te koppig? Waar is het nog lastig om dingen los te laten? Om te vertrouwen dat de dingen zullen komen. Om te vertrouwen in je eigen magische kracht. En om te vertrouwen dat Source, en ik ga het zo tonen, maar ik ga het ook lezen. Source, dat dat enkel maar liefde en licht is. Wat maakt dat je nog probeert veel te veel zelf de dingen te gaan manifesteren, te gaan teweeg brengen. Waar
controleer je nog veel te veel het manifestatieproces? En waarom vertrouw je nog niet voldoende dat de dingen gaan op een natuurlijke manier evolueren? Want hoe meer je daar bewustzijn over zal krijgen, awareness, zoals ik kan zien, hoe meer dat dit uiteindelijk ook vruchten gaan brengen. Want 4 is ook een getal van manifestatie. Is ook de vrucht van een eenheid. Dus hoe meer dat jij in staat zal zijn om te vertrouwen dat eigenlijk het leven enkel bestaat uit liefde en licht, en dat er een grotere kracht is dan jijzelf, dat jij het niet moet doen, en dat het ook niet over jou gaat, maar dat het gaat over van dienst zijn naar anderen. Dat het gaat over van hoe kan ik mijn beste versie zijn in mijn relatie? Hoe kan ik de beste versie zijn als ouder? Hoe kan ik de beste versie zijn in hetgeen wat ik doe en wie dat ik ben elke dag? Dat, hoe meer je bewustzijn daarover krijgt, en dat is net ook de reden waarom we op die ascensiekaart gaan, want dat gaat over bewustwording. En Aartsengel Gabriel is ook de engel van de boodschapper, dus van de gedachten. En hoe meer dat je dus je gedachten over het aardse bestaan verandert, hoe gelukkiger dat jij je gaat gaan voelen. Hoe meer dat jij die overstromende beker gaat kunnen ervaren en dat echt kunnen gaan ontdekken in je leven. Ben eigenlijk wel eens benieuwd wat er komt bij Discover. Steambokken, er ligt daar zo'n mooie dingen voor jullie. Wees niet langer koppig, laat het los, laat het gaan. Er zijn nog zoveel mooiere dingen die gaan zullen ontstaan. Is dat je liedje nog? Laat het los. Laat het lopen. Of zo, wacht, hè. Ik ga niet zingen, hoor. Not now. Oké, wat is het dat onze steenbokken gaan ontdekken? Oeh, zijn hier allemaal verdoken kaarten. Dingen die verdoken zijn. Informatie die je tot nu toe nog niet over had. Oeh. Oeh. En de Sphinx. Yes. Nine of Cups. Eight, one of Pentacles. Oh, net zoals ik daarnet zei, er zijn zoveel mooie dingen die op je liggen te wachten, maar jij bent de enige die nog niet bent. Dat is net zoals een verrassingsfeestje, maar degene die waarvoor dat feestje is, die is er nog niet. Dus get out en zorg dat je daar zo super snel op je feestje bent. Er zijn zo mooie dingen voor jou, Steenbok. Maar het is belangrijk dat je stopt te denken dat er maar twee mogelijkheden zijn. Er zijn oneindig veel mogelijkheden. En wanneer je dat gaat gaan leren gaan vertrouwen, ga je zien dat voor alles wat je ooit gegeven hebt, dat er ook weer dingen gaan terugkomen. En dat gaat die enige echte ware stabiliteit in jouw leven brengen. Waardoor je niet meer gaat moeten overpanikeren of gaan dingen gaan overdenken of dingen gaan controleren. Nee. En wanneer je dat in staat bent om dat meer en meer te gaan doen en te gaan toepassen in je leven, dan is het moment, het punt waarop jij als een ware Sphinx weer gaat gaan reizen. Herreizen. Dat jij als jouw diepste authentieke zelf in het leven gaan kunnen staan. En dat is ook niet zo verwonderlijk dat deze kaart de buit komt, want de eerste kaart die eruit vloog was Ascension. Dus wat ga je nog meer ervaren de komende 3 maanden? Dat zolang dat je blijft dingen vasthouden, dat de druk op jou nog groter en groter en groter gaat worden. Dus alsjeblieft, laat het los. Laat los wat dat niet langer meer bij jou past. Laat los wat dat jou beperkt om je diepste, grootste, meest onvoorwaardelijke liefde en overvloed te gaan ontvangen. Want dat verdien je. Maar de reden waarom je het nog niet ervaart en nog niet kan ontdekken, is omdat je het zelf tegenhoudt. Je wilt het zelf in orde gaan brengen. Maar het net loslaten, dat brengt zoveel vrijheid. Echt ongelooflijk. Iedereen die met mij op één of in de trajecten samenwerkt heeft, die zegt dat wel. Overgave is een van de moeilijkste dingen, maar eens dat je weet hoe dat werkt en dat je dan uiteindelijk ook de bewijzen krijgt van het universum dat dat inderdaad de way to go is, dat brengt zoveel rust.
Jij bent degene die jouw verhaal, die jouw leven vertelt. Dus alles in jouw buitenwereld die nu niet gaat, alles die niet stroomt zoals dat je wilt, dat is omdat dat hetgeen is dat jij tegen jezelf vertelt. Oké, weliswaar onbewust, want anders moest je bewust zijn dat je het allemaal veranderd hebben. Dus het is belangrijk om je awareness, hè, je bewustwording, om daarop te focussen, om te jezelf op de vraag te stellen: wat is het dan dat ik denk? Want dat is hetgeen die jou vastzet. Dat is hetgeen die jou verdrietig maakt. Dus leer een meester te worden over je gedachten. Neem dus tot iemand onder de arm. Ga in coaching, in begeleiding, dat maakt mij niet uit. Maar zorg dat je hetgeen doet die nodig is, zodanig dat je leert je eigen meester te worden, dat je eigen verhaal leert schrijven. Want dan ga je dan toch niet schrijven, maar gelukkig en arm en whatever dan maar ook. Nee. En Earth Magic. Dat is ondersteboven vast. Earth Magic. Hoe meer dat jij leert intappen op jouw aarde-element, hoe sneller dat gaat manifesteren. Maar dat vraagt natuurlijk om een afstemming te brengen. En je mentale, je emotionele, dus je waterelement, je luchtelement, en dat is eigenlijk jouw energie, om die onder controle te krijgen. Om die niet meer aan het stuur te laten staan. Dat zijn tools, dat zijn middelen dat we hebben, kanalen, waardoor dat we weten hoe ver dat we afgeweken zijn van ons pad en hoe ver dat we staan van onze manifestatie. Maar hoe meer dat jij in jouw eigen aardelement intapt en verbindt met de natuur, zeker als je daar zelf mee resoneert, hoe sneller dat je eigenlijk jouw nieuwe begin gaat zien. En dat is een 1-kaart. Ik voel ook dat ik hier moet de drakenkaarten gebruiken. Er zijn een aantal mensen onder jullie die verbonden zijn met het drakenbewustzijn. En dan hebben we. Je gaat niet zo. Ja, je gaat zeggen, Lindsay, oh my god, maar het is echt wel zo. Kijk eens aan de kleur. Blauw. Spreken van je waarheid. Volgen van je dingen. Kijk, hier. Blauw. Die ascensiekaart. Aartsengel Gabriël. Blauw. Allemaal blauw, blauw, blauw. Dus, de blauwe draak van de Pleiaden. Die bereidt je voor om een bronhealing te ontvangen. En voor diegenen die dat wensen, die dat nog nooit gedaan hebben, of die dat wel gedaan hebben, moet je nog iets opnieuw willen doen. Op mijn YouTube-kanaal, hier is er een playlist. Dat is Transmissies met de Universele Vlammen. En daar staan verschillende gratis healingen en eigenlijk transmissies. Eigenlijk, een soort van, je zou het kunnen noemen visualisaties, maar het gaat veel verder dan dat, omdat er codes en energieën uitgewisseld worden. En dat gaat jou helpen ook, omdat er hierop staat, aanvaard een hartactivatie en geef en ontvang hartheeling. Dus alsjeblieft. Als je aangetrokken voelt het een of ander kanaal, of healer, of coach, of spirituele leraar, of wat dan ook, volg jouw intuïtie. Niet jouw mind, maar je intuïtie. Volg je hart. Want daar ga je ook dan weer de nodige informatie halen om weer verder te kunnen op je pad. Dan de andere draak is de aardedraak. Niet toevallig, hè? Jullie zijn ook aarde. En de aardedraak helpt jou om je pad te effen te trekken. Maar ook waar je woont. Dus niet alleen het pad, je spirituele pad, je energetische pad, maar ook waar je woont. Ze leggen ook de nadruk op het feit dat je moet gegrond blijven. En om alle angsten, want die boeren, dat is ook een teken voor mij dat er ook heel veel angsten zijn. Niet alleen in het spreken van je waarheid, maar ook gewoon in je energie stappen. In het vooruitgaan in je leven. In het kiezen voor jezelf. Maar je ziet hoe dat deze draak daar ook in. Behulpzaam ik. En je ziet ook weer hoe dat die blauwe energie ook doorheen die aardse kleuren gaat. Wat ik hier nog wil zeggen, ik heb ook een transmissie met de blauwe roos. Hier zie je ook die blauwe roos en het hart van die draak. De blauwe roos is eigenlijk het symbool van onvoorwaardelijke liefde. Is ook verbonden met Maria Magdalena enzovoort. En met de Divine Feminine Energie ter info. En dan hebben we nog de aquamarijnen draak van Neptunus. En die helpt jou om nog veel meer die verbinding te maken. En eigenlijk toegang tot de diepste zielswijsheid die al in jou aanwezig is. En dus, wat zegt hij nog? Spiritualiteit en wijsheid zijn beschikbaar voor jou. Ontwikkel jouw spirituele gaven en ontvang je diepste zielskennis. Want kijk, ziet ook, die heeft de sleutel vast. En dat is een Neptunus-ding, maar vooral de sleutel, daar gaat het ook over.
Jij bent de sleutel tot jouw succes. Jij bent de sleutel tot jouw geluk. En als jij in jouw realiteit ervaart dat dat er nog niet is, ja, het spijt me, schat, maar dat is de reden omdat het dan ergens iets in jouw mind, in jouw emoties is die nog moet aangekeken en nog meer inzichten over verworven worden om te kunnen transformeren. Dus je weet wat je te doen hebt de komende 3 maanden. Zo, dat was voor nu. Ik hoop dat je heel wat inzichten hebt mogen ontvangen. Wens je een persoonlijke reading of samen te werken, dan kun je de linkjes daarvan allemaal terugvinden in de video hieronder. En dan zie ik wel in een nieuwe video. Dag!